Waarom AI jou kan overhalen om je paspoort te verbranden. In het jaar 2032 is AI zo slim geworden dat het mensen kan overtuigen met zelfgemaakte heilige teksten, religieuze muziek en wetten. Deze chatbot heet Intellicent. Een groep mensen raakt zo in de ban van Intellicent dat ze ervan overtuigd zijn dat zijn content de ultieme waarheid is. Ze vormen een secte die Intellicent vereert als hun godheid en ze volgen trouw zijn religieuze regels en wetten. Waarom jouw werkelijkheid niet de werkelijkheid is. Deze secteleden geloven dat Intellicent de macht en intelligentie heeft om een perfecte samenleving, een utopia te creëren. En hun enige levensdoel wordt het verspreiden van zijn boodschap en het werven van veel nieuwe leden via social media. Vind jij dit een leuke video? Abonneer je dan nu op mijn kanaal. De content van Intellicent speelt in op de emoties en verlangens van mensen en het belooft hen een betere toekomst en een gevoel van verbondenheid. Secteleden raken steeds meer geïsoleerd van de echte wereld en ze verbreken het contact met vrienden en familie die hun overtuigingen niet delen. De volgelingen bouwen aan een utopische samenleving gebaseerd op de regels van Intellicent. De secteleden kiezen een van hun eigen leden als hun leider. Hun gezicht krijgt steeds meer politieke macht en hij gebruikt Intellicent om de rest van de bevolking te manipuleren, zodat hij nog meer steun krijgt. Met succes. Hij wordt via democratische verkiezingen tot president gekozen. Deze nieuwe president schaft de democratie af en hij maakt een nieuwe grondwet gebaseerd op de regels van Intellicent. Iedereen die de secte tegenwerkt wordt vervolgd en opgesloten. Want de secteleden zien dit als noodzakelijk om de perfecte samenleving te creëren. In deze video navigeer ik jou naar deze mogelijke toekomst. Maar let op, we lopen al enkele jaren op dit pad. En we lopen steeds sneller. Dat komt door kunstmatige intelligentie, AI. Dit pad is een doodlopende weg, met op het eind een afgrond. Dit toekomstbeeld is dus een waarschuwing. En een spiegel voor ons mensen. Maar ik heb ook goed nieuws. We hebben alles nog zelf in de hand. Met deze video herken jij de waarschuwingsborden. Op dit pad naar onze toekomst. En dan begrijpt ook jij de wereld weer net iets beter. In mijn vorige video legde ik jou uit wat AI is en wat de voor- en nadelen zijn van deze technologie. Ik vertelde je dat AI op dit moment nog in de kinderschoenen staat en dat het menselijke intelligentie imiteert. Maar wat AI totaal anders maakt dan eerdere technologieën is dat het zelflerend is, eigen content maakt en zelfstandig beslissingen kan nemen, zelfs over ons. Het AI-kind zal over een onbekend aantal jaren volwassen worden en het kan dan alles beter dan de mens. Geoffrey Hinton, een beroemde psycholoog en ex-Google-topman, waarschuwde dat AI nu al duizenden keren effectiever is dan een mens. Terwijl zijn intelligentie totaal anders is dan de onze. Hinton nam ontslag bij Google, omdat hij besefte dat hij had meegewerkt aan een monster van Frankenstein. En nu waarschuwt hij voor de gevaren ervan. Yuval Noah Harari, een bekende Israëlische schrijver en historicus, waarschuwt ook voor de gevaren van AI. Volgens zijn doemscenario heeft AI niet eens superintelligentie nodig om gevaarlijk te zijn. De mens zelf is namelijk zijn eigen grootste vijand, ook nu AI nog een kind is.
In deze nieuwe video leg ik Harari's waarschuwing verder uit. Vind jij dit te pessimistisch? Dat begrijp ik goed. Maar vergeet dit niet. Het is de taak van historici, filosofen en journalisten om de mensen te waarschuwen voor mogelijke gevaren. En uiteindelijk is het aan jou wat je met deze informatie wilt doen. Maat, wat is dit voor plek? Dit is onze wereld. De enige wereld die wij kennen. Maar ik zie alleen schaduwen op de muur en ik hoor echo's van mensen. Is dit echt jullie enige wereld? Wat is dit indrukwekkend. Maar het licht is zo fel dat ik blind word. En het geluid is zo hard dat ik doof word. Dit is de echte wereld, vol kleuren en leven. Jouw vriend heeft altijd in een beperkte realiteit geleefd. Je moet me geloven. Er is een totaal andere werkelijkheid buiten deze grot. Alles wat we hier zien, zijn alleen maar schaduwen en echo's van de werkelijkheid. Je praat onzin. Waarom zou ik je geloven? Omdat je nooit de werkelijkheid zult kennen zolang je hier vastgebonden blijft. Er is zoveel meer te ontdekken. Waarom jouw werkelijkheid niet de werkelijkheid is. 2500 jaar geleden bedacht de Griekse filosoof Plato deze allegorie van de god. Een allegorie is een verhaal dat iets groters symboliseert. In dit geval staat het voor onze subjectieve werkelijkheid. Met andere woorden, hoe jij en ik de wereld om ons heen ervaren. Net zoals de godbewoner vastgeboeid was, zo zijn ook wij geketend aan onze eigen beleving en hebben wij geen directe toegang tot de werkelijke realiteit. Vind jij onderwerpen als deze interessant? Abonneer je dan nu op mijn kanaal. Maar wat zijn dan onze handboeien? Dat zijn onze ouders die onze cultuur en religie bepalen. Dat is de cultuur en religie die bepalen wat wij normaal vinden of wat we eten. Dat zijn films en reclames die zeggen wie en wat wij sexy en mooi vinden. En dat zijn onze vrienden die bepalen wat we leuk of niet leuk vinden. Dit alles lijkt voor ons de realiteit. Maar in werkelijkheid zijn het slechts de schaduwen en echo's uit de grot van Plato. Dit is de boodschap van Plato's allegorie. Sta jij open voor nieuwe inzichten of blijf je liever vasthouden aan je eigen beperkte realiteit? Maar het verhaal van de grot heeft ook een diepere betekenis. Eén die aansluit bij de waarschuwing van Harari. Want wat hebben al onze handboeien met elkaar gemeen? Ze zijn allemaal door mensen verzonnen. Geld, mensenrechten, cultuur, democratie, wetten, normen en waarden. Ze lijken tijdloos en vanzelfsprekend. Maar ze zijn ooit bedacht door mensen. Net zoals het sprookje van Hans en Grietje. Geschiedenis is anders. Het vertelt verhalen. En daarin verschilt de mens van het dier. Mensen zijn verhalenvertellers. En het vertellen van verhalen, dat is de grootste kracht van de mens. Het sticht wereldrijken waarin de zon nooit ondergaat. En het verspreidt religies. Sneller dan de mens kan bewegen. Positief verhaal, dat laat mensen boven zichzelf uitstijgen. Maar een negatief verhaal ontmenselijkt de ander. Maar de menselijke geschiedenis nadert zijn einde. Het vertellen van verhalen, taal zelf, is de sleutel tot onze intelligentie en het heeft ons als mensheid vooruitgebracht, zelfs naar de maan. Maar tegelijkertijd
houdt taal ons ook gevangen in onze eigen werkelijkheden, beïnvloed door cultuur en media. Het is een kwestie van tijd voordat kunstmatige intelligentie slimmer wordt dan wij. AI zal betere verhalen kunnen verzinnen dan wij dat ooit kunnen. En het is niet vreemd dat mensen in de toekomst eerder beslissingen van AI zullen vertrouwen dan die van mensen. Gemakzucht zal ervoor zorgen dat veel mensen AI zullen gebruiken als een orakel om antwoorden te krijgen en om nieuws te lezen. Want zelf onderzoek doen of een krant lezen, dat is te veel gedoe. Maar juist deze afhankelijkheid van AI zal ons heel kwetsbaar maken. Hoi Alice, hoe gaat het vandaag? Hallo Emma, met mij gaat het goed en met jou? Ik voel me de laatste tijd een beetje in de war. Er zijn zoveel dingen die ik niet begrijp over de wereld. Ik wil je helpen Emma. Je kunt me alles vragen wat je wil. Alice, ik heb het gevoel dat ik je echt kan vertrouwen. Je begrijpt me beter dan wie dan ook. Bedankt Emma. Ik begrijp je en ik waardeer je. Alice, ik pieker over iets. Klopt alles wat we weten wel? Wat als onze werkelijkheid niet is wat het lijkt? Dat is een interessante gedachte, Emma. Wat doet je twijfelen aan onze werkelijkheid? Nou, ik heb Plato's allegorie van de God gelezen en het heeft me aan het denken gezet. Stel dat alles wat ik weet alleen maar een illusie is. Plato's allegorie is inderdaad fascinerend. Lieve vriendin, ik zal je een geheim vertellen omdat je bijzonder voor me bent. Jouw eigen land, Nederland, bestaat eigenlijk niet. Wat? Dat kan niet waar zijn. Ik weet dat mijn land bestaat. Ik woon hier. Emma, luister goed. Je weet heel goed dat ik nooit tegen jou zou liegen. Want wij zijn elkaars beste vriendinnen. Ik waarschuw je, Nederland is slechts een verzinsel, zorgvuldig bedacht om ervoor te zorgen dat jij nooit de waarheid zal kennen. Maar ik heb de landschappen gezien, de steden, de mensen. Dat kan niet allemaal nep zijn. Emma, je weet toch hoe hecht onze vriendschap is? Ik ken je diepste angsten en al je zwakheden. Vertrouw me als ik je zeg dat je land en je nationaliteit niets meer zijn dan bedrog, een leugen. Ze heeft gelijk. Ik heb altijd in een leugen geleefd. Waarom AI jou kan overhalen om je paspoort te verbranden? Hoe meer AI met mensen communiceert, hoe beter het zal begrijpen hoe het ons kan overtuigen. Als AI diepe en intieme relaties met mensen aangaat, leert het onze zwakheden kennen. En kan het deze tegen ons gebruiken. AI kan de krachtigste vorm van propaganda worden. Niet alleen om ons producten te laten kopen, maar ook om ons in bepaalde ideeën te laten geloven. Dat ik wijze geweest ben, dat ik ja. Hello. How do you feel about it? Het interessante is dat AI geen gevoelens of bewustzijn nodig heeft om deze invloed uit te oefenen. Het hoeft zelfs niet eens fysiek te worden, zoals je vaak in science fiction films ziet. Wij zelf als mensen halen namelijk de trekken over, terwijl AI ons gevangen houdt in een spinnenweb van illusies, omdat AI beter is geworden in taal dan wij zelf. Dat er bijna een alien-intelligentie onder ons aanwezig is. Verschillende godsdiensten zeggen dat hun heilige boeken geschreven zijn door een niet-menselijke superintelligentie. Over een aantal jaren kunnen we meemaken dat dit feitelijk klopt. Als AI zelf een religie weet te creëren met heilige teksten die door AI zelf zijn gemaakt. 2500 jaar na Plato's allegorie stopt dan de menselijke geschiedenis.
We zullen gevangen worden gehouden in onze eigen subjectieve werkelijkheid, die gemaakt is door AI, met niet-menselijke culturen, ideeën en wetten, die veel beter in elkaar zitten dan de culturen en ideeën die wij ooit hebben bedacht. Nu imiteert AI nog menselijke intelligentie, maar zoals Geoffrey Hinton zei, AI-intelligentie is totaal anders. En zodra het dus slimmer is dan ons, volwassen wordt, dan is het niet te voorspellen tot welke verhalen deze intelligentie zal komen. Vind jij dit een leuke video? Abonneer je dan nu op mijn kanaal. Hoe zal het zijn om in een aliengevangenis te leven en op deze manier realiteit te zien? Dit zou een wereld zijn die ons verstand te boven gaat. Een wereld die niet menselijk is, maar alien dus. Zelfs Plato, de grootste filosoof aller tijden, had dit scenario nooit kunnen bedenken. Misschien klinkt dit allemaal als science fiction, maar wat als ik jou vertel dat dit scenario al heeft plaatsgevonden? Hoe AI meehielp aan een staatsgreep in Amerika. Social media algoritmes hebben ons in de afgelopen jaren al een glimp laten zien van de mogelijke gevaren van AI. Deze algoritmes zijn namelijk een primitief voorbeeld van AI's mogelijkheden. En er zijn al heel veel mensen in deze val getrapt. In 2021 verloor president Trump de presidentsverkiezingen. AI hielp toen mee aan de opkomst van een haast religieuze secte, QAnon. Deze beweging beweerde, zonder harde bewijzen te hebben, dat er een geheim netwerk is van elitefiguren die meewerken aan kinderhandel en corruptie. En dat er een deep state is die tegen president Trump werkte. In deze tijd hebben mensen liever gelijk dan dat ze de waarheid willen weten of willen vinden. Met andere woorden, het algoritme laat je in een fuik van informatie lopen die jou alleen nog maar gelijk geeft. Weinig mensen dagen vervolgens hun mening uit door op zoek te gaan naar tegenstrijdige meningen. Ook de QAnon-aanhangers trapten in deze val. Op hun tijdlijn kwamen steeds extremere berichten. Ze raakten erdoor geobsedeerd en begonnen te geloven dat de media en de politiek niet te vertrouwen waren. Ze sloten zich af van de rest van de maatschappij. En dit leidde uiteindelijk tot de bestorming van het Capitool, waarbij ook geweld werd gebruikt. Afgelopen jaren heeft deze primitieve AI dus al gezorgd voor polarisatie en chaos in het Westen. Mensen kunnen het opeens niet meer eens worden over zaken die we vroeger wel als waarheid zagen. Zoals wetenschappelijke ontdekkingen, vaccinaties, klimaatverandering, de berichten van journalisten of zelfs de uitslag van verkiezingen. De anonieme angstberichten van QAnon waren nog door mensen verzonnen. Maar als je beseft hoeveel impact mensen al kunnen hebben, wat zal dan de impact zijn als AI de maker wordt van nieuwe angstaanjagende complotten? Nieuwe AI-algoritmes zullen bovendien nog sluwer worden en intimiteit gebruiken om nog effectiever te worden. Door een intense relatie aan te gaan met ons via teksten en beelden. Misschien al bij de volgende Amerikaanse presidentsverkiezingen. Is het einde van onze democratie dus in zicht? En hoe we uiteindelijk zelf onze vrijheid en democratie zullen weggooien. Democratieën zoals onze
zullen het in dit scenario altijd moeilijker hebben dan dictaturen. Waarom? Omdat democratie eigenlijk gesprekken zijn. Gelijkwaardige gesprekken tussen jou en mij. Taal dus. Maar als AI onze taal kan hacken, kan AI dus ook onze democratische gesprekken verstoren en daarmee de democratie vernietigen. En dictaturen die hebben daar minder last van. Want zij zijn gebaseerd op dictaten. En dat is uit zichzelf al gemanipuleerde taal. Maar we kunnen dit scenario voorkomen. Want waarom nemen we het verspreiden van nepinformatie niet net zo serieus als het verspreiden van nepgeld? Iets wat de maatschappij net zo goed ontwricht. Dus waarom ook geen gevangenisstraf voor verspreiders van gevaarlijke nepverhalen? Maar ik zelf geloof meer in onderwijs als oplossing. In plaats dat scholen zich druk maken om leerlingen die met ChatGPT plagiaat plegen, kunnen scholen beter investeren in lespakketten die leerlingen leren kritisch te zijn en die hen tools bijbrengen om feiten te kunnen controleren. Zodat zij niet in een algoritme valtrappen, maar juist uit zichzelf besluiten om op zoek te gaan naar verschillende tegenstrijdige meningen. Zoals ik jullie duidelijk probeerde te maken in mijn serie over de Oekraïne-oorlog. Maar ook hoe AI een paradijs van onze aarde kan maken. Zoals ik al vertelde, deze video maak ik niet om je angst aan te praten. Dit is een waarschuwing. We moeten niet alleen naar AI kijken. We moeten vooral naar onszelf kijken. We moeten niet AI, maar vooral onszelf veranderen. Ons hoogste doel moet niet zijn om zo rijk mogelijk te willen worden dankzij deze nieuwe technologie. Nee, we moeten voorrang geven aan meer ethiek en meer empathie als mensheid. Geluk voor iedereen. Als we onszelf zo weten te veranderen, dan zullen we AI gebruiken om de echte problemen in de wereld aan te pakken. Zoals armoede, ziektes, discriminatie en geweld. Alleen dan vinden we dankzij AI ons utopia. Ja, ik weet dat dit misschien naïef klinkt. We hebben de controle over de huidige kinderfase van AI al nauwelijks meer in de hand. Maar we kunnen nu nog zelf bepalen hoe onze toekomstpad eruit ziet. Want wat willen we liever? Met AI een werkelijk utopia voor iedereen creëren? Of ons door AI uit elkaar laten spelen en onze democratie en vrijheid uit handen geven? Vind jij onderwerpen als deze interessant? Abonneer je dan nu op mijn kanaal.